Ja, een heel goede middag dames en heren. We zijn vandaag in IJs, ziet u achter mij liggen, bij domein Aldenborg. En dit is een symbiotische wijngaard. En wat dat wil zeggen, ga ik vragen aan de wijneigenaren. Wat moet ik me daarbij voorstellen, een symbiotische wijngaard? Een symbiotische wijngaard, daar geven wij mee aan dat we die plant in combinatie met microbiologie laten groeien. Dus die plant die heeft micro-organismen, bacteriën, schimmels rond haar wortels nodig. Als je die inhoudstoffen van de ondergrond wil extraheren, waardoor het ook terecht komt in het plantsap en uiteindelijk in het druivensap. Want als ik zeg dat ik hier met chemische producten of zo, dat is vloeken in de kerk hier, hè? Wij doen dat inderdaad niet. Nee. Dat heeft er ook mee te maken, als je een plant een hand boven het hoofd houdt, dan zie je dat die plant geen eigen afweerstoffen meer gaat aanmaken. Dus dat bespaart dan weliswaar voor die plant energie, waardoor die eigenlijk die energie kan gaan inzetten door meer druiven te gaan maken. Maar je ziet dus inderdaad wel dat als wij minder productie hebben, dat dan wel weer ten goede komt aan de kwaliteit. Dus door die inhoudstofjes die plant dan gaat aanmaken, krijg je complexere wijnen. De grond speelt hier ook nog een bepaalde rol in, zei je me toen net, hè? Ja, wij hebben hier een kalkmergel ondergrond. Dus we hebben hier een toplaag van een paar tientallen centimeter lus. En die zeker daarachter in de hoek zit je eigenlijk meteen op de kalkmergel. En dat heeft een paar problemen kan dat veroorzaken, waaronder chlorose. Dus dat die plant snel gele bladeren krijgt als het even moeilijk heeft. Maar het leidt er ook toe dat je inderdaad een bodem hebt die het extraheren waard is, hè, waar ik het toen net over had. Die filosofie wat jullie hebben over natuurlijke wijnbouw eigenlijk, zeg maar, is die er altijd al geweest, al vanaf dag 1 dat jullie op deze manier ondernemen? Ja, we zijn natuurlijk wel heel lang zoekende geweest van hoe kunnen we zo natuurlijk mogelijk werken zonder dat we maar om de 5 jaar of zo gaan oogsten, omdat het gewoon qua weer tegen zit. Dus je zal daar toch in een compromis moeten vinden. Dat je van de ene kant zegt van ik wil zo natuurlijk mogelijk groeien. Ja, je zit natuurlijk wel nog altijd in een monocultuur. Hier staan heel veel druiven bij elkaar, dus echt natuurlijk is het niet. Nee. Het zijn ook nog eens een keer gecultiveerde druiven. Ze staan nog eens een keer op een onderstam, dus echt heel, natuurlijk is het niet. En dan moet je toch kijken van hoe kan ik zo natuurlijk mogelijk werken. En dat is wel vanaf het begin. Mijn pa die is 35 jaar geleden begonnen met wijnbouw. Op hobbyschaal. En vervolgens gaan kijken van hoe kan ik dit zo natuurlijk mogelijk gaan doen. Want hij heeft 1 keer met chemie gespoten, rook vervolgens die geur van Eupereen door het dorp en dacht van dat kan niet de bedoeling zijn van mijn hobby. Nee. En hij is toen gaan kijken van kan het niet ook met bakpoeder, met venkelolie. Het zijn natuurlijke producten die evengoed nog altijd dodend zijn. Hè? Het is de pijl van de Indiaan, zeg maar, hè? Die killt ook nog steeds. Ja. Dus uiteindelijk zijn we gaan kijken van kan dat niet ook zonder dat we die diversiteit aantasten. Hè? Dus we willen zo natuurinclusief mogelijk werken. Dus dat je niet alle insecten doodt. Want anders kan je misschien ook beter chemisch gaan werken. Ja. Als jij met middelen werkt die gewoon alle leven omleggen, maar het is dan wel natuurlijk, dan kom je nog niet veel verder. Nee. Dus daar moet je ook heel kritisch blijven naar jezelf. En elke keer weer evalueren van zijn we goed bezig en zo niet, waar kan het anders. En jij bent er een paar jaar geleden ook ingestapt in het bedrijf en met dezelfde filosofie dus? Ja, zeker. Ik heb biologie gestudeerd in Nijmegen, dus elke keer weer redenerend vanuit die biologische achtergrond. En dat maakt het wel heel anders hoe wij in de wedstrijd zitten. Omdat we niet met wijnbouw zijn begonnen vanuit de interesse van wijn, maar vanuit de interesse van de plant. Hoofdfocus ligt bij ons inderdaad op de mousserende Riesling. We hebben hier het meeste Riesling staan. Riesling is een relatief robuuste druif. En dat zorgt er ook voor dat we met minder ingrepen wijn kunnen maken. Ja, dus als je een hele gevoelige druivenras hier neerzet, dan is dat natuurlijk bij voorbaat, dan sta je al 1-0 achter. De Riesling is ook nog eens een keer een hele goed gewaardeerde druif. Die heeft een hoog aanzien. Dus dan heb je eigenlijk twee vliegen in 1 klap. Hoge kwaliteit en nog eens een keer een robuuste ras. En deze corona-lockdown periode ook nog gebruikt om het bedrijf te ontwikkelen en zelfs een webshop gelanceerd, heb ik vernomen. Ja. Wat is de gedachte daarachter om sneller de particulier te kunnen bedienen? Klopt, ja. Dus we willen inderdaad sneller die particulier bedienen, ook beter nog het verhaal over de bühne brengen.
wat in de vorige website toch wat minder naar voren kwam. Ja. Ja, zeker met corona inderdaad is het gewoon heel belangrijk dat je direct die particulier die nu thuis zit en die toch iets speciaals wil hebben, dat je die kan bedienen.